Vandaag je eerste minuten in het shirt van FC Twente. Hoe kijk je erop terug? Goed gevoel. We hebben 2-0 gewonnen. En ja, we hebben zeg maar de schaal binnen. Dus ik ben heel blij. Is dit een fijne wedstrijd om wat minuten te kunnen maken? Ja, tuurlijk. Ajax is altijd een goede tegenstander. Jeugd, eerste elftal is altijd goed tegenstander, vind ik dan. En meteen om een prijs, dus staat meteen ook een beetje druk op. Ja, klopt. En dan mag je gelijk beginnen. En, het ging wel lekker, vond ik. Af en toe slordig, maar moet eruit. Dus. Wat staat dan voorop in zo'n wedstrijd? Dat je weer een beetje je ritme wil vinden? Of is het toch eigenlijk gewoon meteen vechten om een prijs? Ja, natuurlijk als eerste voor de prijs. Winnen natuurlijk. En voor mezelf ook natuurlijk. Dat je veel meters gaat maken en conditioneel weer goed wordt. Wat zijn je ervaringen tot nu toe bij FC Twente? Ja, rustige club. Rustige mensen. En hele mooie mensen ook binnen de club. Hebben me goed opgevangen. En natuurlijk leuke ploeg ook. En de omgeving is ook vrij rustig vergeleken met Rotterdam en zo. Maar ja, is wel ook goed. Ideale omgeving voor een prof? Denk het, zeker. Zeker. Het is rustig, je moet niet lastig gevallen of zo. En ik denk dat, dat je dan goed kan rusten. Hoe kijk je terug op je eigen spel? Zoals ik zei, in het begin ging het wel goed. Aanspeelbaar. Af en toe slordig. Maar ik denk dat het toch wel door de vermoeidheid kwam. Maar dat moet eruit. En ik denk dat ik... vaak mijn aannames ook. Ik kreeg een goede bal van Gutierrez. En als ik mijn aanname goed was, kon ik zo door naar de goal lopen. Maar het moet eruit, en het moet scherper. Bij dit elftal heb je een voormalig topspits, had je vandaag als coach. Betekent dat nog iets voor je? Ja, natuurlijk. Kijk, Patrick Kluivert is toch wel iemand die topscoort alle tijden in het Nederlands elftal is. En als jongen hoop je dat ook een keer te doen. Maar en natuurlijk ook met wat voor prijzen hij heeft gewonnen en natuurlijk ook zijn uitstraling. Er staat wel iemand. Heb je al een afspraak met hem gemaakt om een keer 1-op-1 te trainen? Nee, nog niet. Nee. Je hebt nu wel een goede onderhandelingspositie, want je hebt hem mede aan een prijs geholpen. Ja, dat wel. Maar misschien ga ik er straks over hebben. Misschien. Hoeveel minuten heb je nog nodig bij Jong om definitief te kunnen aansluiten, denk je, bij het eerste? Ik weet niet, ik voelde me wel goed in de eerste helft. Aan het einde voelde ik me weer goed. Dan vroeg ik aan Patrick of ik nog een helft mocht spelen. Maar hij zei, mag niet, dat zijn de afspraken. Dus moest ik maar 1 helft spelen. En trainer is de baas, hè? Trainer is de baas, klopt.